Welkom bij Lang Academy. Vandaag leren we hoe je de Nederlandse G uitspreekt. Kort en snel, in 2 minuten. Laten we beginnen. Herhaal na mij. Goed. Goed. Gratis. Gratis. Geld. Geld. Gezond. Gezond. Groot. Groot. Goedemorgen. Goedemorgen. Genoeg. Genoeg. Gelijk. Gelijk. Goedkoop. Goedkoop. Gevaarlijk. Gevaarlijk. Groente. Groente. Gezellig. Gezellig. Gisteren. Gisteren. Geven. Geven. Gemakkelijk. Gemakkelijk. Het is gratis. Het is gratis. Dit is goedkoop. Dit is goedkoop. Jij hebt gelijk. Jij hebt gelijk. Bedankt voor het leren met mij, tot de volgende keer. Vergeet niet te liken en te abonneren voor meer video's. Fijne dag nog.